Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Curaçao gaat momenteel door zware tijden en de enige manier waarop we eruit kunnen komen is door veel te vaccineren. Dat zei minister van Gezondheid Sita Jezus Ritu vandaag tijdens een persconferentie. Er zijn inmiddels 15.000 mensen op Curaçao die hun vaccinatie hebben gehad. Daarbij gaat het veel om ouderen en mensen die in de zorg werken. Vanaf volgende week maandag kan iedereen boven de 18 zich vaccineren. En vanaf deze week kunnen mensen in speciale beroepen zich vaccineren. De bedoeling is dat het aantal vaccinaties wordt uitgebreid. En daarom is er een priklocatie in Zambiel beschikbaar vanaf aanstaande zaterdag. Daar zullen tussen de 1000 en 1500 mensen gevaccineerd gaan worden per dag. Alleen mensen die een afspraak hebben kunnen daadwerkelijk een prik krijgen. Maar volgens de overheid staat ook de mogelijkheid open dat er meer mensen per dag gevaccineerd worden. Het ligt er maar aan hoe snel het gaat met de besmettingen. Op dit moment liggen er 90 mensen in het CMC, waarvan 26 op de intensive care. Volgens arts Jerry Semper wordt er gevraagd dat mensen komen helpen als vrijwilliger, vooral mensen met een medische achtergrond. Dit om ervoor te zorgen dat Curaçao zo goed mogelijk de toename van het aantal besmettingen tegenhoudt. Ook Semper zei dat Curaçao op dit moment moeilijke tijden doormaakt en dat we eendrachtig moeten zijn om die tijden daadwerkelijk goed door te komen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers.